30 douaniers extra voor Zeeuwse havens. Het is vrijdag 31 januari. Dit is Zeeland Nu. Na 3,5 jaar praten is Brexit een feit. Miljardencompensatie is onrealistisch. En trainer kost Goes mogelijk 2 punten. Goedenavond. Na jaren gesteggel stapt het Verenigd Koninkrijk vanavond dan toch echt uit de Europese Unie. Ook in Zeeland zijn hier de afgelopen periode al voorbereidingen voor getroffen. Zo zijn er in de haven parkeerterreinen gecreëerd voor vrachtwagens en ook de douane heeft maatregelen genomen. Extra personeel moet alles in goede banen leiden. In lijn met het kabinetsstandpunt zal de douane Nederland zich blijven voorbereiden op een uittreding van het Verenigd Koninkrijk zonder handelsovereenkomst. Maar ook in het geval dat er een handelsovereenkomst toch wordt gesloten, zullen er altijd douaneformaliteiten bij het goederenverkeer tussen de EU en het Verenigd Koninkrijk moeten plaatsvinden. Afhankelijk van de komende onderhandelingen kan dat dus meer werk betekenen. Daarom is er, ook voor de Zeeuwse haven, ingezet op extra mankracht. Ja, ook de capaciteit in Zeeland is toegenomen. Elke regio van de douane kent straks na de uittreding van het Verenigd Koninkrijk extra werkzaamheden. En met het oog op die extra werkzaamheden zijn onder andere voor de havens van Vlissingen en Terneuzen ruim 30 extra douaniers geworven bovenop de bestaande capaciteit. In totaal zijn er nu landelijk 5500 douaniers. Naast nieuwe medewerkers zijn er ook veel nieuwe spullen aangeschaft. Allemaal vanwege de Brexit en dat brengt een kostenplaatje met zich mee. In totaal zal dat gaan oplopen tot 78 miljoen euro ongeveer op jaarbasis. En we kunnen dat voor de Zeeuwse havens niet specifiek uitsplitsen, omdat we te maken hebben met allerlei landelijk aan te schaffen middelen, zoals een mobiele scan. En ook landelijke dienstonderdelen, zoals een laboratorium, dat zal worden uitgebreid. En bij mij in de studio verslaggever Heiko Strietman. Heiko, de douane is er klaar voor. Maar nu is er de afgelopen 3,5 jaar al veel gezegd en geschreven over die Brexit. Maar even om de balans op te maken. Iedereen nu opgelucht dat het eindelijk zover is? Ja, je zou kunnen zeggen dat de sfeer gelaten is. Het speelt natuurlijk ook al 3,5 jaar. Maar het heeft wel gevolgen. Afgelopen jaar ben ik bijvoorbeeld bij de uit Oostkapelle afkomstige Rosalinde de Best geweest. Zij woont samen met haar man Tom in Londen. En ze zeiden toen al van ja, we denken erover om te verhuizen. Nou, inmiddels is dat concreet geworden. En kijken ze naar Barcelona of Luxemburg om daar naartoe te gaan, zodat ze hun werkzaamheden voort kunnen zetten, maar toch binnen de EU blijven. Dus dat is wel zo'n gevolg daarvan. Ja. Nu is vannacht om 12 uur de scheiding definitief. Alleen de voorwaarden waarop, dat is nog niet heel erg bekend. Er wordt nog over onderhandeld. Hoe gaat het de komende tijd eruit zien? Nou, Zeeland is lid geworden van een speciaal overleg. Daarin zitten bestuurders uit België, Frankrijk, Engeland en dus Zeeland. En wat zij willen is eigenlijk zoveel mogelijk de negatieve gevolgen van die Brexit en die deal tegengaan. Ze komen daarvoor volgende week in Frankrijk bij elkaar. Dat is vrij op tijd, want de onderhandelingen tussen het Verenigd Koninkrijk en de EU die beginnen pas op 3 maart. Ja, dan hangt het ervan af. Komt er een deal, dan is het zoals de douane net ook al zei, dit jaar gewoon een overgangsjaar en lost het zichzelf eigenlijk op. Gebeurt dat niet, ja, dan kan dat alle hens aan dek betekenen. Ook al zegt de douane dan van, ook dan zijn wij erop voorbereid. We gaan het afwachten. Heiko, dankjewel. Onrealistisch, zo typeert Hugo de Jonge de eis van D66 in Zeeland om de provincie met 2 miljard euro te compenseren, mocht de marinierskazerne niet meer naar Vlissingen komen. De Jonge, vicepremier en geboren Zeeuw, erkent wel dat de gevolgen groot zijn voor de regio als de verhuizing niet meer doorgaat. Maar volgens hem gaat het kabinet er dan op een goede manier uitkomen met de provincie. Leraren van basisschool De Zevensprong in Krabbendijken staakten niet mee met hun collega's de afgelopen 2 dagen. Maar ze gaven ook geen les. In plaats daarvan lieten ze de leerlingen meedenken over de toekomst van het onderwijs. Ik denk dat het vooral belangrijk is dat we de kinderen wel vertellen dat het eigenlijk ook wel om hun gaat. Dus om het onderwijs van de toekomst zou je kunnen zeggen. Want stel je voor, we hebben over 10 jaar bijna geen leerkrachten meer. Hoe gaan we het dan oplossen? Volgens de leerlingen zou een robot voor de klas uitkomst bieden en moet de lerarenopleiding korter worden gemaakt, zodat leraren sneller voor de klas kunnen staan. In Vlissingen mag met oud en nieuw geen vuurwerk meer worden afgestoken door particulieren. Dat heeft de gemeenteraad besloten. Er komt een totaalverbod en dat is strenger dan het landelijke verbod op vuurpijlen en knalvuurwerk. De Vlissingers reageren gemengd.
Dat vind ik hartstikke goed en dat maakt de straten ook schoon en veiliger. Ik vind het zonde, ik vind het heel zonde voor het vuurwerk. Voor mij mag het afgeschaft worden. Totaalverbod vind ik niet zo leuk, maar enkel het knallen en het vuurpijlen hebben weg, dat zou ik wel op prijs stellen. Ik vind veel te veel ongelukken en ik vind er niks aan. Ik denk dat ze vragen om ellende, maar dan krijgen er nog meer illegaal vuurwerk over de vloer. Vlissingen wil wel dat er in de verschillende wijken vuurwerkshows worden gehouden. Net kwam ik voorbij rijden met de auto en toen dacht ik, nee, die vrachtwagen komt bij ons vandaan. Wat gebeurt er als je met een vrachtwagen over een houten voetgangersbrug rijdt? Het was nou niet bepaald de vraag waarmee de chauffeur van deze vrachtwagen vanmorgen opstond. Maar hij kreeg wel het antwoord. Het is ook een fietsbrug natuurlijk, dus zo'n zware vrachtwagen gaat dat niet houden. Bij het ongeval in Middelburg zijn geen gewonden gevallen. De brug daarentegen kan wel als verloren worden beschouwd. Eerst denken dat mensen met een uitkering gewoon niet willen werken, maar er dan achterkomen dat het vaak toch anders ligt. Dat overkwam fractievoorzitter Jos van Ginneken van het CDA in Terneuzen. 1 keer per maand kookt hij bij het Leger des Heils voor ouderen, mensen met een smalle portemonnee en dak- en thuislozen. En dat gaf hem nieuwe inzichten. Wat ben je aan het koken? We zijn goulash aan het maken vandaag, met aardappelen. Moeilijk? Nee, het is meestal, je moet hier niet met meer dan 1 of 2 pannen willen koken inderdaad. Dus het is veel snijwerk, maar niet heel moeilijk. Jos van Ginneken is al 7 jaar vrijwilliger bij het Leger des Heils in Terneuzen. Gestuurd door zijn vader, die vond dat zijn zoon eerst maar eens wat levenservaring moest opdoen voordat hij allerlei stellige meningen verkondigde over mensen met een uitkering. Toen ik net begon was ik wel wat stelliger, meer in termen van mensen die niet willen werken. Dat soort dingen die dan een uitkering aankomen vragen. Maar ja, als je hier dan bent, je praat met die mensen, je luistert naar die levensverhalen, dan merk je dat het allemaal niet zo zwart-wit is. Dat het om meer gaat dan alleen die centen waar je op het gemeentehuis vaak mee bezig bent. Dat er een verhaal achter zit, dat mensen pech kunnen hebben, dat mensen een verkeerde beslissing kunnen nemen, iets ziek kunnen worden, iets kunnen overkomen. Van Ginneken hoort allerlei verhalen van de mensen die hier voor €3 een warme maaltijd komen eten. Er kan over van alles gaan van ik heb een nieuwe baan of ik ga verhuizen of ik ben bezig met dit en dat. Tot, ja, en mensen komen er ook die gewoon zeggen van ja, ik heb eigenlijk helemaal niemand meer en ik vind het gewoon fijn om zeker 1 keer in de week eens even met een groep mensen warm te eten samen. Want op de maaltijd komen niet alleen mensen af met een smalle beurs, ook ouderen op zoek naar aanspraak. Ze genieten samen met de vrijwilligers van de maaltijd. We zijn echt blij met Jos hier. Ik bedoel, hij straalt toch iets van liefde uit naar de mensen. En we zijn gewoon heel trots. Ik ga gewoon maar 1 ding zeggen, het is onze Jos. Ja, daar word ik alleen maar blij van. Of ik nou zelf heb gekookt of hier tussen mag zitten als iemand anders kookt, dat is natuurlijk hartstikke gezellig. Er zitten allerlei mensen uit heel Terneuzen met allerlei achtergronden en verhalen. En dat die dan de verhaal bij elkaar kwijt kunnen, bij de vrijwilligers hier kwijt kunnen, elkaar een beetje kunnen helpen, maar ook gewoon gezelligheid kunnen hebben. En dat je daar zo nu en dan 1 keer in de maand een klein beetje bij mag dragen, dat is alleen maar leuk. Vanavond wordt de voetbalderby van Zeeland gespeeld. Goes tegen Hoek. En juist op deze belangrijke dag kwam de aanklager amateurvoetbal van de KNVB met het nieuws dat hij 2 punten bij Goes wil aftrekken omdat de trainer van de club niet het vereiste diploma heeft om op de bank te mogen zitten. En bij mij in studio Stefan Nijpjes. Stefan, hoe zit dat? Nou, om bij Goes te mogen werken in die 3e divisie heeft een trainer het UEFA A-diploma nodig. Ruud Pennings, de oude trainer, die had dat, maar die is in oktober vertrokken. De huidige interimtrainer, Daan Eikenhout, heeft dat niet. Nu heeft Goes voor Eikenhout dispensatie gekregen en daarmee dus ook de tijd gekregen om een trainer te vinden met het juiste diploma, maar dat is niet gelukt. Ja, nu zegt die aanklager amateurvoetbal, het is nu eigenlijk wel mooi geweest, want er had gewoon een gediplomeerde trainer moeten zitten. Dit klopt niet. Jullie krijgen 2 winstpunten in mindering, althans dat is het voorstel, en een geldboete. Ja, hoe reageert de club hier zelf op? Ja, Goes vindt het eigenlijk buitenproportioneel en vindt dat de KNVB geen oog heeft voor de moeizame zoektocht van Goes naar een gediplomeerde trainer. Want de club zegt, ja, wij hebben met 10 kandidaten gesproken. Niemand wil of niemand kan of wij kunnen met een kandidaat niet tot overeenstemming komen. Ja, nu hebben ze een slechte start gehad in het voetbalseizoen. Dus zijn 2 punten best veel, lijkt me. Ja, want juist onder Eikenhout was de stijgende lijn eigenlijk weer ingezet. Ja, stel dat die 2 punten er nu afgehaald worden, dan komt Goes toch weer in die degradatiezone terecht. En wellicht dat ze vanavond 3 punten kunnen pakken tegen Hoek. En met Karel Doesburg van Hoek en Jelle Klap van Goes blikten op hun werk alvast vooruit naar de wedstrijd van vanavond.
Ik had nooit verwacht dat ik überhaupt docent zou worden. Ja, ik heb hier zelf op school gezeten en ik was altijd een beetje... wat voor type leerling was ik? Ik was aanwezig, maar that's it. Wat doe jij hier precies voor werk? Voornamelijk bezorgen. Maar ook andere dingen zoals gewoon wel eens eten maken, bedienen, afwassen, echt van alles. De nieuwe paragraaf gaat over marginale kosten en marginale opbrengsten. Elke dag is anders. Je weet niet wat voor reactie je van ze gaat krijgen. Je weet niet hoe zij zich voelen op die dag. En natuurlijk, je kan je les hebben voorbereid op wat voor manier dan ook. Maar het ligt eigenlijk aan hen hoe je les zal verlopen. En dat is altijd weer de vraag. En dat maakt het onderwijs eigenlijk wel leuk. Hij is een goede docent en hij kan prima uitleggen. Ja, wat maakt dan een goede docent? Hij begrijpt hoe wij een beetje zijn. Hij is natuurlijk ook nog wel vrij jong. Dus met sommige dingen dan ziet hij bijvoorbeeld ook wel eens door de oogjes als je je huiswerk niet maakt of zo. Yes, dankjewel. Hij staat altijd klaar voor ons. Mochten we om 8 uur in de avond bellen, komt hij ook gewoon. 9 uur in de avond komt hij ook gewoon. Maar ja, een gedreven jongen. Niet alleen in het veld, maar ook bij ons. En wat verwacht je van het duel tegen Hoek? Gewoon zo'n wedstrijd, daar hoef je eigenlijk niet voor op te peppen. Ik denk dat het vanzelf gebeurt. Als je zo'n wedstrijd mag spelen met waarschijnlijk veel publiek in de avond, is alleen maar mooi. Goes heeft natuurlijk de eerste wedstrijd in Hoek dik verloren. Maar goed, dat is eigenlijk geen graadmeter voor hoe het er nu aan toe zal gaan. De eerste wedstrijd kregen we snel rood. Maar ik denk dat we daarvoor genoeg mogelijkheden wel hebben gehad om op voorsprong te komen. En nu denk ik al wat stabieler zijn geworden. Iedereen weet beter wat hij moet doen. Je wilt niet natuurlijk verliezen, je wilt de beste van Zeeland zijn. Het weer was een kopie van gisteren met wolken en een klein beetje regen. Wel was het met 10 tot 12 graden wel warmer dan gisteren. Morgenochtend is de kans op een bui het grootst, want in de middag is het droog en kan het hier en daar opklaren. Zondag verloopt bijna hetzelfde als zaterdag. En u heeft net naar Zeeland Nu kunnen kijken in goede beeldkwaliteit en misschien kijkt u nu wel on demand. En in terugkijken gaan we daarom terug naar de tijd dat alleen de buurman een kast had waar wat bewegende beelden op te zien waren. Ik kan me nog herinneren dat wij geen televisie hadden en dat ik bij de buurjongen door het raam naar de televisie stond te kijken. Toen hadden we nog helemaal geen televisie. Dat dus straks. En wilt u nou helemaal niks missen van de voetbalwedstrijd tussen Goes en Hoek? Luister dan vanaf 7 uur naar de radio bij Omroep Zeeland voor een live wedstrijdverslag. Tot zover voor vandaag. Nog een fijn weekend.